Holland zit en staat nu fluitende boerenkorps zit op het leuke weer. Ze komen ook uit in de eerste divisie Marsconcert, de Laskorpsen, en ze gaan zo meteen voor ons vertolken de compositie van Robert Balfour die de titel meekreeg in Piependans. Ze gaan dit doen onder leiding van de dirigent Jan Alers. U mag uw concertoptreden beginnen, meneer Alers.
Tijdens de compositie van de Balknoot uitgevoerd door Jan Alers en de muzikanten van Fluit en Tambourkorps Sint-Job uit Leukerweert. Voor de sporen je mag nu de korps in de marsformatie opstaan. Kijken de luisteren naar het marcherenwerk van Fluit en Tambourkorps Sint-Job. En dat gaan zij zo meteen doen onder leiding van heel Tambournetter en ik sporen en ze voeren ons eruit. Elke dag gaan van Piet Wolters. De spoorleden mag wie Max Schot tegen starten.
De Broekhoff zit op het leuke weer. Het concours optreden en dan was tevens het laatste wedstrijdgedeelte van vandaag. Meneer Albers. En de laatste deelnemer was vandaag Sint-Job uit Leuken-Weert. Zij behaalde voor het concentrerend gedeelte 83,33 punten en voor het marcherend gedeelte 82,56 punten. Dat is een gemiddelde van 82,95 punten. Dat waren alle uitslagen die vandaag zijn behaald. Ik vis je ook allemaal en graag tot de volgende keer. Volgende week in heel veel Moskou op de